met God op weg gaan. Dat deed Abraham als voorbeeld voor ons. Welkom bij een nieuwe aflevering in de serie Zicht op Genesis. Vandaag ga uit je land, over de roeping van Abraham. En dat lezen we vanuit het eerste Bijbelboek Genesis, de roeping van Abraham in Genesis hoofdstuk 12. Waar we lezen: De Heere nu zei tegen Abraham: Ga uit uw land, uit uw familiekring en uit het huis van uw vader, naar het land dat ik u wijzen zal. Ik zal u tot een groot volk maken, u zegenen en uw naam groot maken, en u zult tot een zegen zijn. Ik zal zegenen wie u zegenen, en wie u vervloekt zal ik vervloeken. En in u zullen alle geslachten van de aardbomen gezegend worden. Tot zover. Bij deze roeping van Abraham, in het Hebreeuws Lech Lecha, daarin zien we heel duidelijk 3 onderdelen dat Abraham eerst uit iets weg moet gaan. Afscheid moet nemen van. Wat we lezen: ga uit uw land weg. Ga uit uw familie weg. En zelfs ga weg uit je vaders huis. Dus 3 keer wordt Abraham hier geroepen om op weg te gaan. Uit en afscheid te nemen van zijn land, zijn familie, zelfs van zijn vaders huis. Maar ga ook ergens naartoe. Dat je op weg gaat naar. En dat lezen we direct in het volgende vers. Ik zal u tot een groot volk maken. Ik zal uw naam groot maken. En ik zal u stellen tot een zegen voor alle volken. Dus heel duidelijk bij de roeping van Abraham. 3 keer dat hij afscheid moet nemen ergens van. Maar ook 3 beloftes van God waartoe God Abraham roept. En als Abraham dan onderweg is naar het beloofde land en daar aankomt, dan gaat hij de Heer een altaar bouwen. En God heeft beloofd in deze beloften dat hij hem een land en een volk zal geven. En dan lezen we ook in het verlengde van deze parasha, deze wekelijkse Torahlezing, uit het verbond wat God met Abraham gaat sluiten, specifiek ook dat het land Kanaan niet alleen tot een belofte, maar tot een werkelijk bezit zal worden voor Abraham en zijn nageslacht. En dan gaat God een verbond aan met Abraham. En dat lezen we in Genesis hoofdstuk 15. Dat God tegen Abraham zegt: haal voor mij een 3-jarige jonge koe, een 3-jarige geit, een 3-jarige ram, een tortelduif en een jonge duif. Met andere woorden, 5 offerdieren, een handvol. En wat doet Abraham dan om dat verbond met God te sluiten? Vanuit Abrahams kant haalde hij die 5 dieren. 3 deelt hij doormidden en die 2 duiven niet. Dat is eigenlijk wel heel profetisch in dit gedeelte. En dat vind ik zo wonderlijk dat de Torah niet alleen wetgeving of onderwijzing is voor Abraham op dat moment, maar ook profetisch voor de toekomst en voor ons. Want we zien dat God in die 5 dieren die specifiek door Abraham gehaald moet worden, al een profetische aanduiding ligt. Dat God sluit dat verbond, maar in het verlengde belooft God ook aan Abraham het land, maar dat eerst het volk Israël naar Egypte zal gaan, daar 3 generaties zal zijn, gesymboliseerd in die 3 dieren die gedeeld worden, maar de 4e generatie zal weer uittocht, gesymboliseerd in die duif die wegvliegt. Alleen die generatie van de uittocht was niet in staat om ook het beloofde land in te gaan. Was die volgende generatie, de 5e generatie, gesymboliseerd in die jonge duif. Dus in deze 5 dieren zien we al profetisch wat God van plan is. En dan heel specifiek als Abraham die dieren geslacht heeft,
dat er dan direct de aasgieren erop afkomen. Met andere woorden, als God iets gaat doen, dat dan de tegenstander er niet alleen als de kippen bij is, maar vooral als de gieren bij is. En dat zijn in Israël niet van die lieve kleine kolibrietjes, nee, dat zijn dit soort mormels. Heel nuttig voor de natuur, maar als God een verbond met Abraham wil sluiten, dan op die levende, op die kadavers, dat die aasgieren daarop afgaan. En dat zien we ook in het Nieuwe Testament. Als Jezus zegt, daar waar het aas is, zullen de aasgieren op afkomen. Dus iedere keer als God iets aan het doen is en nu een verbond met Abraham wil sluiten over het land, dat dan de tegenstander er als de aasgieren bij is om het weg te roven. Maar Abraham jaagt ze weg. Dan denk ik, nou, Abraham was inmiddels toch ook 100 jaar. En dat hij dit soort aasgieren, en er staat meervoud, dus in ieder geval meer dan 1, nou, daar heb ik respect voor, dat Abraham die aasgieren wegjaagt. En dan komt er een diepe angstaanjagende duisternis op Abraham. En daarin zien we al iets heel bijzonders in deze parasha, in deze Torah-lezing. Zoals we eerst lazen, dat God Abraham wil gebruiken om de wereld te zegenen. Dat is in wezen de geboorterol, dat God via Abraham de wereld wil verlossen en wil zegenen. Maar Abraham heeft niet alleen die geboorterol als voertuig om de wereld te zegenen, maar nu zien we ook dat Abraham een leidende rol, met een lange ei. Dus hij heeft veel lijden, die diepe angstaanjagende duisternis. Dat is niet alleen toen met de verbondsluiting, maar dat is door de eeuwen heen gegaan. Dat iedere keer die tegenstander er als de duisternis bovenop zit. En daarmee Abraham en zijn volk Israël, in die angstaanwekkende duisternis wil brengen. Maar gelukkig, ook al slaapt Abraham bij deze verbondsluiting, het is dus niet van Abraham afhankelijk, maar God gaat als een lichtend vuur door die offerstukken heen. En dat vind ik als zo'n bemoediging ook voor ons. Dat het niet van ons geloof afhangt. Zelfs Abraham als de vader van alle gelovigen was in slaap. Maar het is God die het verbond sluit. Dus omdat God te vertrouwen is en hij doet wat hij belooft, daarom is dat verbond ook zo krachtig. Want het is dus niet van Abraham afhankelijk. En als Abraham dan na die verbondsluiting weer wakker wordt en dan ook weet dat God hem gaat gebruiken, dan zegt God ook tegen Abraham, ga heen en wees onberispelijk, wees heilig. Zodat als Abraham ook in het land van belofte als een rechtvaardige mag wandelen. En dit gedeelte, dat heeft natuurlijk niet alleen rondom Abraham, maar als Abraham een geboorterol heeft om de wereld te zegenen, een leidende rol dat Israël door de eeuwen heen veel lijden heeft ondergaan, maar, dat zullen we in een volgende Torah-lezing zien, dat Israël ook gebruikt wordt en dat Abraham gebruikt wordt voor een priesterlijke rol, om het offer te brengen. Eerst van zijn zoon, maar uiteindelijk natuurlijk de zoon van Israël, de Messias. Dus de rollen die God via Abraham aan Israël heeft toebedacht, zijn een geboorterol om de wereld te zegenen. Dat Israël een leidende rol ondergaat, maar dat Israël ook een priesterlijke rol heeft en daarmee het offer brengt tot verzoening van ons. En als we die lijn ook doortrekken, dat Jezus ook zegt, eer Abraham was, was ik. En Abraham heeft mijn dag gezien, profetisch, en heeft zich daarover verheugd. Dus ook Jezus identificeert zich ook als zoon van Abraham
met deze vader van belofte, die door God gebruikt wordt tot een priesterlijke rol voor de wereld, om daarmee de wereld te zegenen. En Abraham, die al geroepen werd uit Ur der Chaldeeën, dus eigenlijk iemand die van de overkant komt naar het beloofde land toe, een eerste Hebreeër, zo is ook Jezus de echte Hebreeër die na de opstanding, met een verheerlijk lichaam van Gods kant naar ons toe kan komen. Hij is daarin de echte Hebreeër die van Gods kant ons kan zegenen. En als we deze lijn ook doortrekken vanuit de wet ook naar de profeten, dan is deze zegening die we via Israël ontvangen, is ook om ons te bemoedigen. Want Abraham ging op weg. God had de eerste plaats bij hem. En ook in de profetenlezing uit Jesaja, in Jesaja het tweede deel waar de beloften en de zegen naar voren komt, waar ook het mandaat van de christelijke ambassade in is, troost, troost mijn volk. En die beroemde woorden uit Jesaja 40 vers 3, bereid de weg van de Heer, zoals Abraham ook ging, de bereide weg die God had gemaakt om daarin te staan. Maar dan ook de bemoediging uit hetzelfde hoofdstuk Jesaja 40, waar staat, weet u het niet, hebt u het niet gehoord, de eeuwige God, de Heer, de schepper van de einden der aarde, wordt niet moe en niet afgemat. Er is geen doorgronding van zijn inzicht. Hij geeft de vermoeide kracht, hij vermeerdert de sterkte en wie geen krachten heeft. Met andere woorden, juist als we leggelijk gaan, ook net als Abraham, op weg gaan, eerst afscheid nemen van al die zonden die ons eerst vast hadden, dat we op weg gaan met God onderweg gaan en dat tijdens de rit, als we soms moe en vermoeid zijn, dat God ons door de profeet Jesaja aanmoedigt, God gaat de vermoeide kracht geven, zodat we het volhouden op deze reis en visie houden dat ook wij, die door geloof in Jezus, zijn ook wij kinderen van Abraham geworden. Dat lezen we in Galaten 3 vers 14, dat wij door het geloof in Jezus ook kinderen van Abraham zijn geworden en dus ook delen in de belofte die God aan Abraham heeft gegeven. Maar dat betekent ook direct voor ons een hoge roeping. Leggelijk gaat die roeping van Abraham, dat ook wij geroepen worden. En wat gaan we doen? Bij Abraham was het duidelijk dat God op de eerste plaats stond. En zo kon Abraham zijn weg gaan en dat hij tot een zegen werd gemaakt. En ook direct voor ons, als wij door het geloof in Jezus kinderen van Abraham zijn, dat we bemoedigd worden door Jesaja, dat als het vermoeiend is, dat God ons die nieuwe kracht wil geven. En vanuit het nieuwe verbond dat we helemaal delen in de beloften en in het verbond wat God al aan Abraham en met Abraham heeft gesloten. Ook al sliep Abraham, maar het is van God afhankelijk. Betekent als wij willen gaan, dat ook God voor ons en op de eerste plaats mag staan. Zodat we het vol kunnen houden. En als wij gezegend worden door Israël, dat wij ook Israël tot een zegen mogen zijn. Zoals ik al zei in Jesaja hoofdstuk 40, wat de roeping ook voor ons is, troost, troost mijn volk. En in Israël, deze parasha, deze wekelijkse Torahlezing, is ook uitgeroepen tot Yom Aliyah, de dag van de Aliyah. Zoals Abraham op weg ging, ergens afscheid van nam en op weg ging naar het beloofde land. Dat had ook voor de kinderen van Abraham, zijn natuurlijke kinderen, die vaak nog overal over de wereld verspreid zijn, dat ze opgeroepen worden om Aliyah te maken. Net als Abraham die op weg ging, Aliyah ging maken. En wij als gelovigen uit de volkeren, dus ik ben zo blij dat ik zo bij de christelijke ambassade betrokken ben, dat wij
als gelovigen uit de volkeren ook we delen in die belofte die God aan Abraham heeft gegeven. Maar dat wij dan ook hen mogen helpen om op weg te gaan Alia te maken. Als wij als Christelijke ambassade al 30 jaar bezig zijn om ook Israël en de Joden wereldwijd te steunen, te sponsoren om Alia te maken. En al meer dan 160.000 mensen geholpen hebben door de loop der tijd. Betekent dat we ook Israël tot een steun, tot een troost en tot een zegen willen zijn. Dan nodig ik u ook uit om het filmpje van de Christelijke ambassade te zien over Alia. En wees daar deel van. Allow a very special flight to arrive from Ethiopia. That's right, it's very exciting. We're expecting 330 immigrants to land any moment. And those 330 immigrants, they are old people, young people, many children. I think there is one special case also among them. Absolutely, Jürgen. We have a 6-year-old little boy with a heart problem who desperately needs medical care here in Israel, and he's on this flight. Baruch haba Baruch haba Israel. Israel. Welcome. Baruch haba. Welcome. What an amazing morning this has been to see Absolutely. them arriving, and they're still coming out. Yeah. And the buses are still arriving, to see really how ancient prophecies are fulfilled right in front of our eyes. Absolutely. The sons are returning to their borders. It's so beautiful to see them. And for me, one of the most amazing and touching experiences was to see how they come down, they start to kiss the ground, because they have been waiting for 20 years, some of them even longer, to make it here. That's right. And we got to welcome little Benjamin, who's going to soon be going to medical care direct from the airport. And we ask you to stay engaged with the Christian Embassy, to help us and continue to help us to bring the remnant of the Jewish people back to their homeland. Thanks so much for doing this. If you want to partner with us, go to icej.org/aliyah.